weer mooi waar en de zon scheen er mooi, dus het weer hartstikke leuk. Weer goed verzwaar. Auw. Maar steen op krukjes steeds. Stil op terug. Hey, daar komen we bij. We komen van de Lemmer. Goedemiddag. Mijn naam is Gay Interma en ik kom uit Drachten. En mijn zoon, de oudste thuis, die is hier 18 jaar. En ik ben zelf maar, nou ik was haast net een 6, maar 49. Richting Opende en dan een stukje achter Opende, dan heel langs de provinciale wei en dan een heel stuk weer naar de Ja, Job. dat klinkt wat raar, want ja, als je 50 wordt, dan is het wel, dan zit je een beetje op de helft, dat idee heb je dan. Kan er Drachten wat uit en dan weer een beetje over de skiering en dan weer erop. Dus het weer wel. Nou, Dat weer wel mooi hè? Nou, dan hoor ik weer op. oké.